Hallo allemaal, welkom bij Biologie vandaag, waarin ik uitleg ga geven over de mitose. Die mitose, dat is een ander woord voor celdeling. Er worden via mitose nieuwe cellen gemaakt. Nieuwe cellen worden gemaakt om oude cellen te vervangen, want uiteindelijk slijt een cel. Daarnaast zorgt het voor groei. Als een kind ben je natuurlijk klein. In de loop van de tijd word je steeds groter, doordat er steeds meer cellen worden gemaakt. En daarnaast zorgt mitose ook voor het helen van wonden. Want bij een wond zijn er cellen beschadigd en moeten er dus nieuwe cellen worden gemaakt. Mitose begint altijd vanuit een moedercel, waarna er vervolgens twee dochtercellen worden gemaakt. Wat gebeurt er nou allemaal precies om een cel te delen? Als eerst heb je de G1-fase, daarna de S-fase en tot slot de G2-fase, dat allemaal hoort bij de interfase. Bij de G1-fase is er sprake van cytoplasmagroei, waardoor de cel groter wordt. Daarnaast worden er verschillende eiwitten gemaakt om mitose mogelijk te maken. Vervolgens gaat het naar de S-fase, waarin DNA wordt vermenigvuldigd bij de DNA-replicatie. In een andere video ga ik hier wat dieper op in. Vervolgens gaat het naar de G2-fase. Dit is de controlefase waarin het controleert of de DNA-replicatie goed is uitgevoerd, om te voorkomen dat er een schadelijke mutant in de dochtercellen komen, zoals het vormen van kanker. Daarna gaat het naar de M-fase, dat niet meer onderdeel is van de interfase. Hierin heb je de profase, metafase, anafase en de telofase. En vervolgens kan het naar de G0-fase gaan, oftewel dan doet de cel niet meer aan deling, maar sommige cellen gaan ook direct door naar de G1-fase om vervolgens weer het hele proces opnieuw te doen. Wat gebeurt er nou eigenlijk precies allemaal bij die M-fase? De M-fase dat begint vanaf de profase en daarvoor heb je nog de interfase, dat de G1, de S en de G2-fase gezamenlijk is, dat ik net heb uitgelegd. Bij de profase worden de chromatine strakker aangetrokken en daardoor zijn de chromosomen beter zichtbaar. En ook doordat de chromatine strakker zijn aangetrokken, is het DNA compacter bij elkaar. En hierdoor verstrengelt het DNA minder snel met elkaar in de metafase en in de anafase. Bij de metafase dan komen de chromosomen op het equatorvlak. Dat is het midden van de cel. En daarnaast zie je ook dat de celkern verdwenen is. Er ontstaan spoeldraden en die ontstaan op deze plek aan het einde van de cel en aan deze plek aan het einde van de cel. En deze spoeldraden die binden aan het centromeer van zo'n chromosoom. En het centromeer dat is het midden van zo'n chromosoom. En natuurlijk zijn er nu 92 chromosomen in plaats van 46. Omdat bij de S-fase de chromosomen zijn vermenigvuldigd. Vervolgens gaan die spoeldraden aan de chromosomen trekken op het centromeer, waardoor elke keer de helft van zo'n chromosoom naar de ene kant gaat en de andere helft naar de andere kant. Hierdoor zijn hier weer 46 chromosomen en hier ook weer 46 chromosomen. Vervolgens gaan we naar de telofase. Hier ontstaat er weer een celkern en zijn de chromosomen weer losser van vorm. En krijgen de cytokinese, waarbij de cel wordt ingesnoerd, waardoor je uiteindelijk twee verschillende dochtercellen krijgt, van elk 46 chromosomen, oftewel 2M. 23 van je moeder en 23 van je vader. Daarna gaat de cel naar de G0-fase, oftewel de rustfase. En vanuit de G0-fase kan het weer naar de G1-fase gaan. Het kan ook direct naar de G1-fase en dan begint dus weer het hele verhaal opnieuw. Bedankt voor het kijken naar deze video. Zijn er vragen? Laat het zeker achter in de reacties, dan zal ik er zo snel mogelijk op reageren. Abonneer ook zeker op dit kanaal om op de hoogte te blijven van de komende video's. Doei!